Komende weken wordt er elke nacht gewerkt aan het spoor. Totdat iedere kilometer tussen Vlissingen en Roosendaal weer recht ligt. We gaan uit ongeveer van zo'n 3 tot 4 kilometer per nacht. Dus ja, we zijn echt nog wel even bezig. En verder in deze Zeeland nu. Gevaarlijke brand door vuurwerk. En waarom de helft van de schoolextras is verdwenen. Goedenavond. Ze hebben nog een heel stuk te gaan. Maar vannacht is begonnen met het herstellen van de verzakkingen op het Zeeuwse spoor. Er zijn verzakkingen gemeld over een stuk van 53 kilometer. Dat wordt nu stukje voor stukje hersteld. Dat begon vannacht bij Rilland en Krabbedijken. Ja, je ziet nu dat er een wagen hier bij ons in de buurt is. En die is ballast aan het storten. Stenen. Dat zijn inderdaad de stenen die tussen de spoorstaven en de dwarsliggers in liggen. En daarna komt de grote wagen, dat is de Unimat. En die gaat zorgen dat het ballast wat er ligt en het ballast wat extra gestort is, dat hij daar eigenlijk met die pinnen in de grond gaat om te zorgen dat het ook weer goed onder de spoorstaven terechtkomt. Zodat het spoor daar weer stevig op komt te liggen. We hebben de afgelopen tijd, mede door de hevige regenval natuurlijk die er is geweest, sprake van meerdere verzakkingen. En die gaan we nu aanpakken. Hier in Zeeland is het in die zin wat erger. En dat komt omdat we te maken hebben met de ondergrond van klei. En het water stroomt heel moeilijk weg bij klei. Dus dan heb je wat meer verzakkingen. Maar je krijgt dus eigenlijk een beetje een golfbeweging. Zo moet je dat een beetje zien. In die zin is het niet ernstig, want de veiligheid is niet in het geding. Maar we hebben wel gelijk gezegd dat de treinen er langzamer overheen moeten gaan rijden om ook te zorgen dat dat veilig kan blijven gebeuren. De werkzaamheden zijn vannacht begonnen. Hoeveel afstand kan zo'n machine per nacht overbruggen? We gaan uit ongeveer van zo'n 3 tot 4 kilometer per nacht. Dat betekent, gezien het de werkzaamheden over meer dan 50 kilometer plaats moeten vinden, dat het een behoorlijke tijd gaat duren. Dat klopt inderdaad, ja, want we gaan eigenlijk kijken van het hele stuk tussen Roosendaal en Vlissingen. Dus dat is eigenlijk nog langer dan die 50 kilometer dat je noemde. Daarin waren de meldingen. Dus ja, we zijn echt nog wel even bezig. Maar zodra de grootste verzakkingen zijn aangepakt, kan in ieder geval waarschijnlijk die snelheidsbeperking eraf. En dan heeft het voor de treindienst geen gevolgen meer. Ja, u hoort het duurt nog even voordat de treinen weer rijden zoals normaal. Voorlopig rijden er 2 sprinters per uur tussen Vlissingen en Roosendaal. Die rijden langzamer dan normaal en stoppen op elk station. Dus de overlast voor de reizigers blijft nog even. Een heel gedoe hoor. Ik word eigenlijk toch wel elke keer boos. Laatst heb ik er ook 7 uur over gedaan om terug te komen. De extra reistijd kan oplopen tot 30 minuten. Ja, het is zeker frustrerend, maar je kan er niet zoveel aan doen. Dus ja, je moet er maar gewoon mee leven eigenlijk. Nou gaat het duren tot januari. Ja, dat is wel behoorlijk lang. Maar gelukkig de kerst zit er ook nog wat tussen, dus dan hoef ik niet zoveel met de trein. Dus ja, dat scheelt wel veel. Oh, dat meen je niet. Oké, dat is wel echt balen. Oké. En zeker ook dat er nu niks anders wordt ingezet qua NS-bussen. Dat vind ik ook echt schandalig eigenlijk. Ja, nu kunnen reizigers eigenlijk niks anders doen dan zich erbij neerleggen. Maar we troffen 1 reiziger die misschien wel wat in de melk te brokkelen heeft. Er zit enig rek in het begrip van mensen, maar het moet nu wel opschieten. Dat je op deze manier geconfronteerd wordt met regenval en daardoor een verzakking van het spoor. Dat zou echt niet moeten kunnen. Collega van der Maas is ook druk bezig met ProRail om dat duidelijk te maken. Want dit kunnen we als Zeeland echt niet laten gebeuren. Dus dit lijkt me toch echt wel een gevalletje eens, maar nooit weer. Ja, dat staat genoteerd. Blijf in ieder geval de NS-app in de gaten houden als je met de trein door de provincie moet de komende tijd. Het is iets waar alle Zeeuwse gemeenten mee te maken hebben. Mensen met psychische problemen die gewoon thuis wonen en overlast veroorzaken voor de buurt. De gemeente Borselen denkt een oplossing daarvoor te hebben. Als eerste gemeente in Zeeland worden daar wijk-GGD'ers ingezet. In opdracht van het Rijk worden de bedden in de geestelijke gezondheidszorg afgeschaald. Dat betekent dat mensen met psychische problemen, die bijvoorbeeld zijn opgenomen in Emerges, eerder naar huis moeten. Je kunt je voorstellen dat in een bepaalde straat in onze gemeente iemand woont die ziek is in het hoofd, om het zo maar te zeggen, en met enige regelmaat in een zorginstelling terechtkomt, daar kort behandeld wordt, weer terugkomt in de straat en daar na verloop van tijd, soms zelfs al heel snel, weer overlast veroorzaakt. Weer dingen doet die bij mensen een gevoel van onveiligheid oproepen.
En dat mensen in die straat wel gefrustreerd raken van alweer nog niet beter. Wat moet ik dan nu? Hier in de gemeente Borselen komen er jaarlijks tussen de 5 en 10 meldingen binnen van inwoners die overlast ervaren van een buurman of buurvrouw met psychische problemen. Het is dan aan de wijk-GGD'er om aan beide kanten ondersteuning te bieden. Nou, je kan denken aan mensen die op een gegeven moment buiten lopen te schreeuwen, die uiteindelijk of psychotisch zijn, of mensen die op een gegeven moment gewoon echt forse GGZ-problematiek hebben, verslavingsproblematiek, die voor overlast zorgen. En waarbij de mensen uiteindelijk in de wijk ook hinder ondervinden. Waarbij ze wel trachten en proberen in contact te komen met de persoon in kwestie, maar dat niet altijd zeg maar lukt. Ja, goed, dan gaan wij met die melding wel aan de slag. Dan gaan we kijken van, goh, kunnen we dan gaan we een afspraak maken bij die desbetreffende persoon waar het over gaat. Maar dan gaan we ook in gesprek met de buurvrouw, zeg maar. Om te kijken van, goh, een luisterend oor te bieden en ook wel mee te denken daarin, zeg maar. En je merkt gewoon dat het heel erg gewaardeerd wordt als mensen hun verhaal kunnen vertellen, hun verhaal kunnen delen en ook weten waar ze terecht kunnen. Zullen we eerst naar die ene kaas gaan? Wij proberen dan een schakel te zijn, de verbindende factor, om uiteindelijk zeg maar, samen met alle betrokken partijen te kijken, ook met de zorgverlener, de ketenpartners, hulpverlening, om te kijken of wij het probleem kunnen oplossen. Het is nu het eerste jaar dat de wijk-GGD'ers hier aan de slag zijn. Ja. Het is een proef van 2 jaar. Ja. Ziet u al positieve effecten? Nou, wat ze mij vertellen is, en dat vind ik heel mooi, dat mensen hun al weten te vinden. Wat ik tot nu toe heb gehoord, we zijn nog niet zo heel lang bezig, is wel positieve geluiden. Dat ze echt wel blij zijn en dat ze weten van, goh, ik kan bij jou terecht. En ze weten ook dat we niet 24 uur per dag paraat staan, maar weten wel van als ik een berichtje stuur of ik heb gebeld, ik word teruggebeld of er wordt contact met mij opgenomen. Ze worden serieus genomen, een luisterend oor en je denkt ook met mensen, je denkt mee, hè. En je merkt gewoon dat het heel erg gewaardeerd wordt. Als de proef in de gemeente Borselen slaagt, kan het zomaar zijn dat er ook wijk-GGD'ers in de rest van Zeeland worden ingezet. Een aantal woningen in Bruinisse is tijdelijk onbewoonbaar na een brand gisteren eind van de middag. In het brandende huis aan de Acacialaan bleken kisten vol vuurwerk te staan op zolder. Dat zorgde voor veel consternatie. Het huizenblok werd ontruimd. Door dat vuurwerk moest de brandweer op afstand blussen en zodoende hebben ook de woningen ernaast veel waterschade opgelopen. De bewoners moeten voorlopig ergens anders verblijven. De politie onderzoekt hoe de brand kon ontstaan en wat voor vuurwerk er precies lag. Ze zijn boos. De marktkooplieden van de zaterdagmarkt op het Scheldeplein in Vlissingen. Na de herinrichting van het plein wil de gemeente de markt verplaatsen naar de Spuistraat, waar de markt ook op vrijdag staat. Maar daar is minder reuring, vinden de kooplui. En daarom gingen ze in gesprek met de gemeente. Er zijn verontschuldigingen aangeboden dat wij niet in het begin betrokken zijn met deze plannen. Maar goed, we moeten er nu wel voor praten, want eigenlijk was de pap al een beetje gestort. Dat we maar moeten verhuizen en dat is dan niet zo leuk. Dat moet je dan nu toch even bespreken met elkaar. Maar het was een heel goed gesprek. Wat zouden jullie graag willen? Nou, dat die situatie daar in die straat aangepast wordt, zodat wij er wel kunnen staan. En wij zijn natuurlijk ook bereid om ook aanpassingen te verrichten als het nodig is. De gemeente Vlissingen laat weten opnieuw naar het besluit te kijken. Het gaat slecht met de schoolekster. De afgelopen 20 jaar is meer dan de helft van het aantal schooleksters verdwenen. Dankzij nieuw onderzoek is nu meer duidelijk over waarom het zo slecht gaat met dat vogeltje dat zo'n typisch Zeeuws geluid maakt. Akkers in de buurt van Westkapelle. Een broedgebied voor schooleksters en hun kuikens. Doen ze het hier goed? Nou, in de akkers niet. Nee, daar komen geen jongen groot. De laatste jaren heb ik geen jongen gezien in de akkers hier. En dat geldt voor bijna alle akkers in Zeeland, blijkt uit recent onderzoek. Landbouwmachines zijn een gevaar, maar ook roofdieren. Bunzing en zilvermeeuw, vossen en huiskatten zie je ook. De eieren worden al opgegeten dus. Ja, meestal gaat het in de eifase al mis. En als er dan jongen zijn, dan overleven die het meestal ook niet. De vogels op de schorren in natuurgebieden en in de steden brengen wel kuikens groot. Maar dat is niet genoeg. Het aantal schooleksters daalt al jaren. In de afgelopen 20 jaar is het aantal schooleksters dat in Zeeland broedt met meer dan 60% afgenomen. Meer onderzoek is nodig. Waarschijnlijk lijden ook de volwassen vogels aan voedselgebrek
of aan gifstoffen zoals PFAS. En ze zijn zo leuk aanwezig altijd en ja, het zijn zo mooi gekleurde vogels. Lichtpuntjes zijn er ook, zoals het verhaal van een schoolekster hier in Vlissingen. We volgden die vogel al een aantal jaren dat hij op de grond zat te broeden. En toen waren we hem ineens kwijt en we hadden zoiets van ja, wat is er nu gebeurd? We wisten het dus niet. En toen bleek hij dus boven op een dak te zitten. Dat is wel heel bijzonder, want ja, het zijn hele standvastige vogels. En die gaan niet zomaar op een ander plekje broeden. Dus blijkbaar was er echt iets aan de hand op de grond dat hij daar niet meer wilde broeden. En deze vogel was niet de enige. Steeds vaker broeden schooleksters op daken in de stad. Gaat dat de schooleksters redden, dat ze zich nu aanpassen en op de daken gaan zitten? Nou, dat denk ik niet. Nou ja, we hebben niet genoeg daken in Nederland om die hele schooleksterpopulatie te huisvesten. Dus er moet op de grond ook wel wat gebeuren. Er is hoop dat deze nieuwe beschermingsmaatregel misschien gaat werken. Op palen langs de akkergronden kunnen schooleksters volgend jaar veiliger nestelen. En hopelijk brengen ze dan meer kuikens groot. Ook het actief beschermen van nesten op de grond is een methode. Het is natuurlijk een icoonsoort van de akkers, hè? Dus daarom is het heel belangrijk om het tijd te keren. Het jaar van de schoolekster is achter de rug en reddingsacties zijn opgestart voor het behoud van een typisch Zeeuwse vogel. Het was een koude dag vandaag met regen en natte sneeuw. Het werd maar 3 graden en door de wind voelde het nog kouder aan. Morgen wordt het ietsje warmer, 5 tot 7 graden. Maar ook morgen is het de hele dag bewolkt en valt er af en toe regen. Nou, dan is het binnen, naast misschien al wel een kerstboom, een stuk behagelijker. Dit was Zeeland Nu. Fijne avond.